Wat fijn dat u allemaal dat u in zo'n grote getale bent gekomen. Namens Stichting Cultuur Ravenstein, mijn naam is Klaasien Selman. Ik ben lid van Stichting Cultuur Ravenstein. Wij organiseren de poëzie wandelroutes, ook concerten in dit kerkje. Vorige week nog de mini Matthäus Passion. Later dit jaar nog twee andere concerten. We organiseren ook exposities in dit kerkje, ook in het raadhuis. De mensen die in Ravenstein zijn geboren en naar school zijn gegaan, zijn misschien al bij de expositie van foto's van de heemkundekring geweest. Ja, eigenlijk de oude MAVO en schoolfoto's van toen. Dus dat is een groot feest van herkenning. Maar vandaag gaan wij het over poëzie hebben. Ik begin met een welkom aan onze gasten van vandaag. Even heel snel, Theo van Duren, Ine van Huet en Paul Verschuur zitten nog achter het gordijn. De dichters van het Poëziepodium Os, waaronder onze nieuwe stadsdichter Han Jansen. Ik heb gezien dat hij is er. Waar zit hij? Daar. En welkom aan de fotografen die zich hebben laten verleiden om hier vandaag te zijn. En ik nodig u van harte uit om bij het lezen van de gedichten, bij het luisteren naar de muziek, de ogen dicht te doen en te kijken wat er dan al associërend bij u opkomt bij het thema oud. Want dat is het thema van de poëzieroute en ook de opdracht voor de fotografen van de fotowedstrijd. Oud. En wat denk je daar dan bij? De gedichten zijn geleverd door leden van het Poëziepodium Os en door leden van het Kunst- en Ambachtgilde Ravenstein. We hebben een bestaande wandelroute, die gaat al 23 jaar mee. En dit jaar hebben we een uitbreiding langs de buitenkant van de gracht van Ravenstein. Daar komen vijf nieuwe gedichten te hangen. De borden zijn er nog niet, dus ze hangen nog niet langs de weg. En daarom hangt de uitbreiding van de poëzieroute nu even hier. Daarmee heb ik het spits afgebeten, voldoende van mij voor nu. Ik wil graag Kitty Schaap en Julia en Emma Simons uitnodigen om naar voren te komen om de eerste gedichten voor vandaag voor te lezen. Sinds twee dagen ben ik stadsdichter in Rusten en dat is een prachtig moment om dan hier bij de opening van de route oud te zijn, want als je in Rusten bent, ja, dan mag je jezelf toch echt wel oud noemen. En daarover nadenkend vroeg ik me af, wanneer ben je eigenlijk oud? Er is een moment dat je ineens weet, ja, nu is het onomkeerbaar, nu gaan we bergafwaarts naar beneden. Degene die dat moment hebben meegemaakt, die weten het. En wie nog niet zover is, die ontdekt het nog een keer. Je kijkt naar je handen, je kijkt in de spiegel en je denkt, ja, nu is het gebeurd, nu ben ik oud. En het staat er voor je op in de bus. Over de datum. Op het verfrommelde laken een hand die al niet langer van mij lijkt, zo zorgelijk en geheel voorzien van aders van gisteren. Ik zoek het bijbehorend lijf, dat eens zo glad met jou versmolt, uitdagend, speels en levend. Nu ligt het daar besluiteloos en ver over de datum. Ik ga weer slapen. Buiten bruist het leven verder zonder mij. Uit. Je opa en oma zijn oud, daarom kan je steeds bijvoorbeeld sneller thuis. Als je oud bent, betekent dat ook dat je minder bent. Oud zijn heeft veel gevolgen, maar oud zijn ook veel verborgen. Meestal vinden kinderen oud zijn niet leuk, maar is dat geen spreuk? Oud zijn is zeker niet saai, sommigen zwemmen zelfs nog met een haai. Ik heb een gedicht over een oud restaurant, omdat ik zelf eigenlijk best wel kieskeurig ben met eten. En ik dacht, ja, het is wel toepasselijk, want ik heb wel vaker oude restaurants gezien. Oud. Daar was het restaurantje, versleten en vervaagd. Zeker weten van de oude kaart. Binnen alles ook zo vergaan. Wie wil je nou een baan? Toen kwam er een ober aan met een oud dienblad en uit een hoekje verschoot een kleine rat. De mensen vertelden dat ze de rattenplaag niet wegkregen. Alhoewel ik medelijden met ze had, hield ik mezelf tegen. Hier wilde ik niet eten, want daar hebben vast ook ratten gezeten.
Het eten was minimaal 2 dagen oud. De mensen vonden het zeker te zout. Dat was te merken ook. Tenminste, zoals het rook. Ik moet toegeven dat ik niet de makkelijkste ben. Maar het is toch niet raar als ik hier weg ben? Ik heb maar snel betaald. Maar dit restaurantje is voor mij echt gefaald. Alles is uit en ik weet voor mezelf, ik kom hier niet terug. Nog voor geen goud. Ine van Duet, zangeres, heeft al eerder ons poëziepodium verrijkt, de openingsprogramma. Ze wordt vandaag begeleid door Paul Verschuur op gitaar. Ine. Ik zal je iets vertellen. Voor we slapen gaan, ik kwam vandaag tot niets, ik heb niets gedaan. Ik ben zoveel van plan geweest, maar ik weet niet meer waarom. Want als je na gaat denken en je zorgen maakt om anderen, zullen anderen je voorbij gaan. Ik heb te veel gezien, ik had mijn ogen open en ik kan ze niet meer sluiten. Maar ik zou je iets vertellen, voor we slapen gaan. Voorstellen aan Theo van Duren. Kwam ik stuitte op een column over oude steden en nieuwbouwwijken. En toevallig kwam ik daar een gedicht van tegen van Willem Wilmink. Ik weet niet of jullie het kennen, Oude en Nieuwe Steden heet het. Je voelt je razendsnel vertrouwd met oude steden, fraai gebouwd om torens heen. Al kende je daar hek nog steg, na een klein uur vind je de weg heel goed alleen. Maar neem een wijk uit onze tijd, je raakt er vaak de weg nog kwijt na 100 keer. Zelfs in 1 bouwwerk, 1 kantoor zoek je rot de jaren door en telkens weer. 8 architecten van vandaag, ik zoek het antwoord op de vraag waarom u faalt. Waarom is bijna elk ontwerp zo zonder hart en zo onscherp dat men verdwaalt? Oud. Oud is vies, betaalt zijn tol. Ook waardig en respectvol. Oud nieuws is afgeslankt. Een oude krant, afgedankt. Oud zijn is uit het lood. Oude koeien uit de sloot. Oud zeer is subjectief. Oud worden heeft perspectief. Als oud vuil met pek en veren. Oud ijzer heeft nog zijn waarde. Oud collega's uit het oog op een oude fiets. Op niets te leren. Oudbakken brood is gezond, lid van de oudere bond. Oude kaas is beleden van de druppende regen. De duvel is oud, God nog ouder. Sinterklaas bestaat niet, maar is wel oud. Ouders zijn ervaringsdeskundigen. Grootouders zijn groot. Oude vandaag tellen niet mee. Oud oom en tante zijn dood. Ik stel het tot de lange gedichten zijn zeer korte gedichtjes. In dit geval wil ik een senryu voordragen. En een senryu is voor degenen die dat misschien niet weten, is een Japans gedicht, dichtvorm van 3 regeltjes met een totaal van 17 lettergrepen. Waarbij de eerste regel 5, de tweede regel 7 en de derde regel de 5 lettergrepen heeft. Trouw en haast bejaard, duwt zij nog haar mans rolstoel. Liefde nooit verjaard. Ik lees het 2 keer voor. Trouw en haast bejaard, duwt zij nog haar mans rolstoel. Liefde nooit verjaard. Als tweede, ook een gedichtje in de Japanse dichtvorm en dat heet Ikioka. In Kyoko heeft dezelfde vorm als een senryu. De eerste 3 regels zijn hetzelfde, heeft dezelfde samenstelling, maar hij is aangevuld met 2 regels van elk 7 lettergrepen. Oude gedachten. Loslaten schept weer ruimte. Het houdt je geest jong.
nieuwe mogelijkheden mogen zich openbaren. Dank u wel. De Maas. Eeuwenlang liep 's winters godswater vrij over de weide. Het woeste watermonster veld gras, land en vee van diepgebogen boeren. Toen het volk erger dan straatarm was, bleek het bereid om op klompen met schop en kruwen uit diepe groeven zware klei omhoog te kruien voor een karig loon. Zo temde taai volk de waterdraak. Zomers was ze bevaarbaar door sluizen en stuwen. Nieuwe kans voor schippers en vooral ook voor boeren. Nu maken witte boeren aan blanke tekentafels onder druk van bekakte kwakers krom wat recht is, spreken zalvend over meanderende oevers. Niets anders dan oeverloos gezwam en heilloos gedrang. Poëzie. In gedachten worden mijn woorden zinnen. Ik kan ze uitspreken of op papier zetten. De betekenis zit in de vorm waarin ik ze giet en een ander het ziet. Poëzie is spelen met klanken, fantaseren, knuddelen, losjes zijn en soms een tikje ondeugend. Maar ook het bed uitgaan in de nacht, om verkregen inspiratie op te schrijven en vervolgens weer te schrappen. Het woord bezigt me, houdt me scherp tot op de snee, schept zinsverbanden, maakt vrienden en soms ben ik verbaasd over mijn eigen geschreven zinnen die ik later terugzie. Het eerste gedicht dat gaat over oud, maar het gaat over oud dat het ook weer nieuw kan zijn. En dat dat eeuwigdurend en eigenlijk voortdurend is. Het gedicht heet ook voortdurend en het gaat over kringloop. Het mes waarmee ik smeer, de pan waarin ik kook, een broek waarin ik loop, het boek dat ik nu lees en de lamp die hier brandt, een drieluik aan de wand, het bed waarin ik slaap, de stoel waarop ik wip, een schaar waarmee ik knip, het glas waaruit ik drink, de fiets waarop ik stuur, zelfs deze jas was er niet te duur. Het voortdurend hergebruik, de hechte kracht van wedergeven, een eindeloze kring van herbeleven. Huid hangt gerimpeld over slappe spieren en broze botten. Toch is er nog huidhonger. Benen willen niet meer zo hard vooruit, staan stokstijf stil en ze willen nog zo ver weg. Geheugen laat je in de steek, er zitten mazen in het net. Wat overblijft zijn vroege tonen. Ogen zien niet meer scherp. Het zicht is vertroebeld. Ga boven je horizon. Maar de blik is vooruit. In het Gelderse, net over de rivier, staat in verstilde natuur een eeuwenoud kerkje. Het waakt over landerijen, bossen en lanen en over het huis van Verschuur. Daar waar de adel ooit ten strijde trok en na afloop werd gefeest, daar heerst nu de absolute rust voor de wandelaars en voor de Engelskoe. Alsof het altijd zo is geweest. Een heerlijkheid, zo heet het hier. Een molen, een vijver, vogels heel hoog, gerietkapte boerderijen, een rentmeester die waakte over alles. De dorpsherberg biedt na de tocht vertier. Mijn baas is dood, zomaar ineens,
op een mooie zomerdag. Mijn linker voorpoot hapert steeds. Ik wou dat ik hem nog eens zag. We liepen samen urenlang over de wal en langs de Maas, in weer en wind. We sjokten voort, zonder een woord. Hij was mijn allergrootste vriend. De eenzaamheid maakt me soms bang. Thuis bij de vrouw lig ik in de mand. Voor mij is ze goed, terwijl ik van binnen bloed. Het wordt nooit meer beter zonder die band. Dankjewel. We hopen de komende 2 jaar nog veel mooie pennenvruchten van jou te mogen genieten.